hoog bezoek. Dat is wat Suriname aankomende donderdag krijgt. De minister van Buitenlandse Zaken van Amerika die brengt een bezoek aan Suriname en Guyana. Voor wat Suriname aangaat is dat een bezoek van enkele uren. Ofschoon het bezoek maar enkele uren zal duren, is het in de wereld van diplomatie een zeer belangrijke ontmoeting. Want hiermee krijgen andere landen met wie Suriname reeds een samenwerking heeft en andere landen met wie wij nog geen samenwerking hebben een heel belangrijk signaal. Wat het signaal precies is, daarover spraken wij met Angelique del Castillo, deskundige op het gebied van de moderne diplomatie. Zij is tevens voorzitter van DA91. Een dergelijk bezoek aan Suriname in de wereld van diplomatie, wat betekent zo'n bezoek aan een land als Suriname? Nou, het is daadwerkelijk een belangrijk signaal. In de diplomatie werkt men heel veel met signalen. We weten dat dit bezoek komt eigenlijk als een uitbreiding van een bezoek aan Guyana. Want de Secretary of State Mike Pompeo die gaat naar Guyana waar hij een tweedaags bezoek brengt. Bij ons zal het slechts enkele uren duren. Desondanks is het een zeer belangrijk signaal dat gegeven wordt niet alleen aan Suriname, maar ook aan de regio en aan de wereld, dat deze persoon ons land bezoekt. We moeten ook goed begrijpen dat in de diplomatie en in vooral grote landen zoals de VS, elke handeling die ze doen heeft een agenda. En die agenda is uiteindelijk moet het in hun voordeel uitpakken. Ze investeren hun financiën, hun belastingcenten niet om jouw werk voor jou te komen doen. Dus vandaar dat ik ook zeg, het bezoek van Mike Pompeo aan Suriname, als men dat vertaalt als te zijn een promotieactie voor onze regering, dan is dat compleet misplaatst. En in feite vrij naïef. En dat kan alleen gebeuren door mensen die de diplomatie niet begrijpen. Maar aan ons is natuurlijk de opdracht als Suriname om het tot een win-win situatie te maken. Om het te baat te nemen, dit bezoek dat gebracht wordt, hoewel het enkele uren is, biedt het ons wel de mogelijkheid om die agenda vorm te beginnen te geven voor de komende 5 jaar. Om te zorgen dat wij als een van de belangrijkste partners op agenda van Amerika staan in onze regio. Want we moeten goed begrijpen dat Amerika toonaangevend land is in deze regio. We weten zelf, als we gewoon kijken naar ons geld, hoe afhankelijk ons geld is, de waarde van ons geld van de waarde van de dollar. Dus als je alleen daaraan denkt, dan weet je dat al. Maar er is nog veel meer dat van belang is hierbij. We moeten rekening houden, in deze zaken benader je het als land het best door na te gaan. Wat is de agenda van die sterke partner? Want Amerika is sterker dan ons op vele vlakken. Dus je moet beginnen te weten, wat is het dat deze mensen willen bewerkstelligen met dit bezoek aan ons? En hoe kunnen we dat omzetten in ook een win-win situatie voor ons? Nu, wanneer we kijken naar wat deze huidige regering van ons als belofte heeft gemaakt, dan is dat onder andere dat ze het imago van ons in deze wereld, de wijze waarop we bekend staan, wil veranderen. En in feite 180 graden wil veranderen. We weten dat in het verleden, de afgelopen 10 jaren, relaties met landen zoals de VS eigenlijk op een laag pitje waren. In die sens dat alleen het hoogst noodzakelijke werd gedaan in de relatie. Omdat we kennen de State Department rapporten die werden uitgebracht, waarin de leiding van het land werd getypeerd als een die te maken had met grensoverschrijdende criminaliteit. Een president die veroordeeld was, eerst verdacht, vervolgens veroordeeld, een opsporingsbevel op zijn naam. En ook de mensen om hem heen waren allemaal in de sferen, we kennen ook de kwestie Dino Bouterse. Dus het was allemaal niet positief en niet motiverend voor een land als Amerika om met ons gesprekken te voeren over serieus defensie, over investeringen, over gezondheidszorg, over het economisch welzijn van ons als land. Dus nu is dat moment daar.
En het is dus aan ons om daar de inhoud aan te geven. En wetende dat als Amerika op agenda heeft goed bestuur en democratie, dat wij zo kijken naar de corruptie die we moeten bestrijden. De regering zelf weet hoeveel corruptie, hoe diep die corruptie is gegaan in ons land in de afgelopen 10 jaar. Ook in de hoogste kringen van de politiek, hoe diep het ingrijpt. En dat er dus streng onderzoek gaat moeten plaatsvinden, waarbij er veel weerstand verwacht mag worden. En om die weerstand, een antwoord daarop te hebben, kunnen we gelijk met Amerika aan tafel zitten en zeggen, kijk, dit is wat we moeten doen. We gaan die corruptie serieus bestrijden. Is ook in het belang van de veiligheid van onze regio, in het belang van de criminaliteitsbestrijding, ook die grensoverschrijdende criminaliteitsbestrijding. Hoe kan je ons daarbij ondersteunen? Heb je technische ondersteuning voor ons? Zijn er zaken waar wij op kunnen rekenen wanneer we met deze situaties geconfronteerd worden? Dat is één aspect. Een ander aspect is dat Amerika ook op hun boodschappenlijst heeft, hoog op hun agenda eigenlijk staan heeft, drugsbestrijding, terrorismebestrijding. Wel, wij staan bekend in de wereld als drugsdoorvoerland. We willen dit veranderen. Niets is een beter moment dan nu, wanneer meneer Pompeo hier is, om daar weer een duidelijke statement over te maken, maar het niet alleen daarbij te laten, maar gelijk aan meneer Pompeo te zeggen, wij willen een Drugs Enforcement Agency weer hier geplaatst hebben. Zodat we de daad bij het woord voegen. En de wereld de boodschap geven, Suriname is serieus. We geven ook Amerika de boodschap, we zijn serieus om dit echt aan te pakken en dat van ons imago, die smet van ons imago te verwijderen. Daarnaast, ten aanzien van mensenrechten, is ook hoog op de agenda bij Amerika. Als je kijkt naar wat er op het State Department staat, van hoe ze willen omgaan met de landen in onze regio. Nu, we weten dat we bezig zijn met het 8 december proces af te ronden. Er kunnen mogelijk spanningen ontstaan. Het is ook goed om dat op tafel te leggen met de VS en te zeggen, kijk, wanneer wij als land onze rug recht gaan doen en dit proces wordt afgerond, hoewel het in de handen van de rechtspraak is, maar mochten we in woelige wateren terechtkomen, kunnen we erop rekenen dat jij als partner in deze regio samen met ons de wereld daarvan bewust houdt, zodat wij een extra steun in de rug hebben bij het garanderen van de veiligheid in ons eigen land. Naar onze grenzen kijken. We weten dat we onze grenzen niet volledig zelf onder controle hebben. Ook dat moeten we op agenda zetten met Amerika en nagaan met de VS. Van hoe kunnen we elkaar bijstaan? Kunnen we extra trainingen voor ons leger opzetten? Kunnen we moderne technologie via jullie inzetten om die grenzen van ons beter in de gaten te houden? Wat allemaal ook ten gunste komt van die drugsbestrijding, die mensenhandel, al die zaken waar negatieve rapporten voor ons worden uitgebracht. Dat we nagaan, Amerika is het land dat die technologie vaak ontwikkelt, vaak heeft. Hoe kunnen ze ons bijstaan? Hoe kunnen we een partnerschap dat ook voor Suriname aanwenden? Ook COVID-19. In de hele wereld wordt er gesproken over COVID-19 medicatie, overal is men bezig iets te ontwikkelen, vaccins. Maar wij als land kennen onze economische situatie kennende. Als het vaccin straks uitkomt, mogen we niet verwachten dat we als land gaan kunnen betalen. Dus zou het niet goed zijn om nu op die agenda van Amerika te zeggen van, zodra je een vaccin hebt, een bruikbaar vaccin, neem Suriname mee om dat te gebruiken. Toch? Dat het beschikbaar wordt gesteld ook voor ons als samenleving. Het is ook weer in het belang van de gezondheid van de totale regio en dat staat hoog op de agenda van Amerika. Wanneer we gaan naar dat stukje handel drijven, want dat is ontzettend belangrijk bij Amerika. Vooral bij de Trump-president, zijn administration. Ze kijken heel veel naar handel, we weten het, ze wegen dat af. Nu, vanaf de jaren 80 heeft Amerika in het Caribisch gebied een Caribbean Basin Initiative vormgegeven. En die CBI, waar Suriname jammer genoeg niet in heeft deelgenomen vanwege, toen het gelanceerd werd, waren we in de RIFO-periode. En het was in die tijd allerlei misplaatste opvattingen over soevereiniteit, et cetera. En ook natuurlijk de vrienden die men koos op dat moment waren meer de repressieve regimes, niet de democratie. Dus we hebben niet deelgenomen. Maar nu staat die Caribbean Basin Initiative, biedt de landen die daar zijn
heel goede mogelijkheden om hun bedrijfsleven beter sterker te maken, te laten werken met het Amerikaans bedrijfsleven, producten te vervoeren naar daar, duty-free. En het is dus van groot belang voor ons als samenleving, want we hebben investeerders nodig hier. Maar we hebben ook nodig dat onze producten kunnen competen op die markten. Dus als je zo een gelegenheid hebt, waarom niet? Dus we moeten dat ook op tafel zetten en zeggen, wij willen er nu wel deel van zijn. Dat is 1. 2, het verloopt deze maand, het moet verlengd worden deze maand. Dus we moeten pleiten dat die verlenging plaatsvindt en dat wij daar deel van zijn. En voorts met de VS nagaan welke andere mogelijkheden er zijn om te zorgen dat onze investeerders en hun investeerders dichter tot elkaar komen. En dat datgene wat wij hier aan mogelijkheden hebben, we hebben grondstoffen, etc. Hoe wij dat op een duurzame wijze, want dat staat ook centraal op de agenda van de VS, duurzame ontwikkeling voor de regio, hoe wij dat samen met hun hier vorm kunnen geven, want het moet altijd een win-win zijn, maar zodanig dat Suriname er duurzaam voordeel aan heeft. Ja. En u zei het al, mevrouw Del Castillo, de minister, die gaat ook richting Guyana. Welke afspraken zou Suriname daarna bijvoorbeeld met Guyana kunnen maken? Of het ook zo is binnen de wereld van diplomatie. Welke afspraken zou Suriname bijvoorbeeld daarna met Guyana kunnen maken voor wat u zegt, win-win situatie, voor meerwaarde? Je hebt het nu over de relatie met Guyana zelf. Kijk, met Guyana de kwestie van onze grens. Het is een ontzettend belangrijke kwestie waarbij we ook als derde partner, want vaak is het goed om een derde partner, zouden we ook de VS kunnen vragen om daar een rol in te spelen. Want die kwestie moet opgelost worden. Ook de kwestie Tigri moet opgelost worden. En in deze moderne tijd denken we vaak niet aan dat iedereen zijn wapen van de plank neemt en elkaar te lijf gaat. Maar gaan we eerst uitputten als er mogelijkheden zijn dat we die grenskwestie zodanig kunnen oplossen dat het ieder in zijn eer laat en in zijn respect laat, want dat is belangrijk voor ons als landen. Dat niemand verliest, maar dat we er allemaal beter van worden. En er zijn in deze moderne tijd mogelijkheden, voor gezamenlijke exploitatie. Het vraagt wel in het begin dat er natuurlijk wordt vastgelegd waar minimaal die grens moet lopen. Maar met dien verstande dat er wel wordt afgesproken dat ongeacht waar dat is, de exploratie van het gebied zal in gezamenlijk overleg en op basis van goede afspraken geschieden, zodat iedereen er beter van wordt. Want we hebben er niets aan om deze grenskwestie ook aan de volgende generatie over te dragen. Dus ik denk dat dat heel belangrijk is voor ons om op basis die grenskwestie op te lossen. En als we zelf niet in staat zijn, want soms is als iets heel persoonlijk voor je is, en het is voor Suriname heel persoonlijk, en ik moet je eerlijk zeggen, Suriname heeft in mijn opvatting dit jarenlang verkeerd aangepakt en verwaarloosd. We hebben steeds gedaan alsof we het in onze kleine kring gaan kunnen oplossen. Guyana heeft de wereld deel gemaakt van de grenskwestie. Guyana heeft een hele grote lobby opgezet, wereldwijd, overal hun kaarten geplaatst met de grens zoals zij die zien. Waardoor wij in een zeer onfortuinlijke positie zijn gekomen. Toch? Dus om dat te overbruggen, denk ik dat we innovatieve diplomatie moeten aanwenden en we moeten een third party erbij halen en ik denk dat de VS daar heel goed voor zijn omdat, kijk, je moet nagaan, we hebben het niet bij de VS niet gaat over de oliebelangen. De VS heeft belang in Suriname nu, dat het veilig blijft, dat het rustig blijft, dat het goed bestuur er is, dat de rechtsstaat er is, rule of law, omdat vanwege die olie die gevonden is voor onze kust, waar Amerikaanse bedrijven onder andere in investeren, zijn hele grote belangen. En dat moeten we meenemen. En die belangen gaan ook botsen uiteindelijk als we die grenskwestie niet oplossen. Dus Amerika heeft er belang bij dat we samen, wij ook met Guyana, een oplossing vinden voor die grenskwestie die voor iedereen genoegdoening brengt. En in die geest denk ik dat we zouden moeten beginnen te denken.